Den Helder, stad aan zee. Een stad die gelooft in zijn toekomst en daar hard aan werkt. Er liggen volop kansen die worden gezien en opgepakt. Door actieve bewoners, ondernemers en organisaties. Zij maken de stad. Zij geven de toekomst vorm. Er is de afgelopen 4 jaar veel bereikt en ruimte gemaakt voor nieuwe ontwikkelingen. De verzelfstandigde haven van Den Helder is de economische motor van de regio. Samen met allerlei partners, zoals de Koninklijke Marine, werken we aan groei en werkgelegenheid. En met succes. Den Helder Airport is van zijn toekomst verzekerd. En de stad is hard op weg het offshore kenniscentrum voor de Noordzee te worden. Bij een mooie haven hoort een aantrekkelijk stadshart. Hier werken we met woningstichting, ondernemers en investeerders aan een fraaier, groener en compacter centrum met mooie toegangswegen zoals de vernieuwde Middenweg. Er is al veel verbeterd en dat gaat door. Op Willemsoord komt een schitterende schouwburg. Daar vlakbij een nieuwe bibliotheek en op de plek van het station het nieuwe stadhuis. Aan de Pasteurstraat staat sinds vorig jaar een prachtige nieuwe brederschool. En in Nieuw Den Helder een opvallend multifunctioneel centrum. Ook voor de rest van de regio is het belangrijk dat hier goede voorzieningen zijn. Den Helder is dé centrumgemeente van de Noordkop. Klapper dit jaar was de opening van het nieuwe zwembad. Een hypermodern complex met een internationaal unieke duiktank. Veel van die voorzieningen kunnen niet bestaan zonder de enorme inzet vanuit de maatschappij. Hier zie je onze kracht. Den Helder is een stad van vrijwilligers, van verenigingen, van samen de schouders eronder. Betrokken bewoners vormen het cement van onze maatschappij. We zijn daar als stad ontzettend trots op en ondersteunen ze waar we kunnen. Onze stad wordt ook steeds veiliger. Door afspraken te maken, door streng te handhaven en door veel te luisteren. We werken hierin nauw samen met ondernemers, bewoners, politie en zorgpartners. In het uitgaansleven en in de wijk. Overal in de stad maken we de woonomgeving fraaier. En dat doen we goed. Zo goed dat zelfs koningin Beatrix onze prachtige nieuwe wijk rond de Marsdiepstraat met een bezoek vereerde. Ook de ondernemers in onze stad weten dat samenwerken loont. Dat zie je bijvoorbeeld aan het Ondernemersfonds en aan de vele keurmerken Veilig Ondernemen. Wij geven hen daar de ruimte voor en maken nieuwe ruimte op bedrijfsterreinen en kaders. Met de gemeente Hollands Kroon werken we aan een modern havengebonden bedrijventerrein aan het Noord-Hollands Kanaal. Want de gemeenten in de regio hebben elkaar nodig en weten elkaar steeds beter te vinden. Bijvoorbeeld op het gebied van zorg, onderwijs en landschap. Met ondernemers, scholen en provincie bundelen we onze krachten om de regio aantrekkelijker te maken. Voor bedrijven en voor bezoekers. Die bezoekers waarderen ons strand, de zee en de duinen al jaren. Ook onze evenementen en markten zijn populair. Bij de Helderse Vallei ontstaat een nieuw recreatieknooppunt. En de schitterende kanoroute is bijna volmaakt. SAIL 2013 was natuurlijk het hoogtepunt van het afgelopen jaar. Een evenement dat zoveel bezoekers trekt en zo goed bij onze stad en haven past, krijgt absoluut weer een vervolg. Den Helder kust de zee. Tot snel!